Nou ja, wij vonden dat wel apart wat hier achter het hoes ziet. Is dat dus een gedeelte van een kerktoren? Wat dat er? Ik zal me in de mensen roepen, dan weet je misschien iets vanavond. Oké. Opa! Opa. Moet ik dat ook? Of opa? Oeh. Blaffen en kwispelen. Jongens, braaf, het is goed. Het is goed. Goedemiddag. Ik zal me even netjes voorstellen. Ja, ik weet nog eens best. En kijk je altijd nog? Ik kijk altijd nog. Geen niet. Jawel. Ja, dan ben ik met het eten bezig en dan denk ik, kom dik terug. Ja, want ik zoek dat er in de woonkamer zo immers de kranten lezen of zo gaat. Ja, ik ja. was een autobus Anna, gaan kijken. Kom alles Oké. iets naar binnen. Ah, vooruit. Maar hoe zou dit nou precies? Geen woont hij niet, Nee. maar wij woont hij wel. En de zoon van ons. En oké, dus je ziet eigenlijk een beetje op het hoezen passen even. Ja, We zijn de die ouders van Ronald. En we passen stellen altijd op de kinderen. We houden op school en dan passen we op. Is dit de vaste dag? Ja. De dinsdag. Ja. Maar weet jij iets meer over wat daarachter? Is dat nou een stuk van een oude kerktoren of wat? Ja, de heet eerder in de Kom winter even. woonde hij Ja, van ons. meug dat? Ollie, kom terug. Ollie. Ollie. Ja, ja. Toen woonde hij van alle storen. Want hij ook van alle storen, dat is allemaal weg. En dat is nog wat van de oude kerktoren is dat. Van Roggel. Ja, dat weet ik dus niet. Waarvan, hè. Kijk, maar daar zit nog staat nog een haan bovenop. Ja, inderdaad. Voor de wind. Oh kijk, nou ment hij dat we komen spelen, hè? De hond. Ja, Hey, en jij woont in het dorp? nee, we wonen in Boksem. In Boksem. Oh, dat is hier ook al geweest. Goeiedag. Nou, wij wonen niet in Durbox, we wonen achteraf. Dus de Boksem wel leveren. Die waren toch bij de damesboete. Ja, dat klopt. Bij de vrouwluzitting. Ja, Wat geen dat- rok? Nee. Toevallig heb ik dat gisteren gezien, joh. Ja. Ja. Ja, Ja, dat was gisteren erop, ja. ja, dat klopt. In Boksem. Ja, wij zouden tussen Boksem leven, maar die kinderen van ons zijn leven in de school. We wonen tussen de Boksem, maar gezien, een stukje weer door is ook goed geweest, bij Mies Weertemans. De naam zit me wel wat. Waar ging dat toen over? Ja, Wie dat, Zwetemans. dat was een aannemer geweest vroeger. Oh, dat dat is doen nog waar. van alles klussen uit en nog. Oké. Dat is ook goed geweest. Ja, dat kan. De naam zit me wel gehad. Dag jongeman. Dit is Stig? Wout. Oké. Meteen is met een vriendje met. Ja. Toen was school. Is de school al uit dan? Ja. Ja, Ja? 2 uur. Oké. Continu rust op manier. Oké. Vroeger was dat veel makkelijker. Woensdag met die vriend konden ze aanspreken en klaar. Maar nu is het elke dag 2 uur uit en dan willen ze nog aanspreken. Dus dan heel veel doen. Ik vind het Ja, lastig. oma, die is zien Ja, veranderd. dat weet ik, dat weet ik. Ik weet dat ook nog wel, ja, toen die van ons klein waren, toen was het heen naartoe, door naartoe. En, Ja. ja, Ja, ik ja, wil, alleen de mag woensdag. ik spelen? Ja, ja. zei ze dan. Nu in Roggel heet het moog ik af. Mag ik af? Iedereen zegt, alle kinderen komen er en die gaan er op of oma en moog ik af. Oké. Hoe het vanavond, weet ik niet. Ik vond het ook het nooit maar goed. Ja, afspreken Mag ik betekent af? dat. Ja, Mag mag ik ik af. afspreken? Ja. En er zijn er enkele mijn broers en dus zeggen die allemaal. ja. Hey, maar heb je altijd boeten afgewoond? Ja, Ja? altijd ja. Woont je nog in nog erfelijk huis of zo? Ja, Ah. nog wel ja. Al 50 jaar. Al 50 jaar. Langer hoor zich toch? Ja, ik word al lang met. Wij 50 jaar. hè. Maar dat het van O is? Ja, Ja. dat heb ik toen gebouwd zo in het boerdegebied. Het mocht toen nog. Dus je ziet eigenlijk een Boksen. Boksemse. Ja. Ja. En jij? Oorspronkelijk kom ik van oorlog. Van? Oorlog. Kelpenoorlog. Ah, van oorlog. Heet vroeger alleen oorlog. Ja, nee, omdat, ja, daar is ook nog ouderen bij Venrooy. Toen was Maar- Kelpen en oorlog apart. Ja, Ja. nou stiet er een stripje tussen. Ja, dat klopt. Ja, joh. Hey. En toen was er weer piën en toen weer apart. Oké. En de Semenia heet ze allemaal. hè. Doe al. Of Ludal. Ja, heet ze. Hey, wie al bestieg? Ja, ook dus. 7. 7. Nou ben ik al 8, hè? Ja. Oké. Zien er al plannen voor het feest?
We hebben uitnodiging gekregen, dus... Oh, dus opa en oma mogen komen? Ja. Oké. Ollie. Hey, en wat wil ze hebben voor de verjaardag? Dat weet je nog niet. Ollie! Nee. Ollie. Dadelijk heb je na te show. Ollie, Dat bedoel ik. Ja, die box Ollie, kom. Anna, die box die kan er weer in de was. Anna, Ja. kom. Nee, Nee, anders nee. zit ze er binnen. Af. Slijm, Zo, slijm. maar hij is er al over nagedacht, wat ze wil voor de verjaardag? Ja, Nou, vertel. ik weet nog niet. Oh. Wat vindt ze leuk om te doen? Wat doet ze hier? Eigenlijk toen ik wel graag met Ollie spelen. Uiteraard. En? Wat doe je zo? Maar dat is nu nog. Tennissen. Ah, zit ze bij de tennisclub? Ja. Oké. En voetballen. Het zijn heel drukke mensen hier. En dat hebben ze van moeder. Die is ook zo druk. De vader is wel een beetje rustiger. Oké. Wat doet mama allemaal dan? Die doet nu alleen tennissen. Alleen tennissen. Ja, maar wat leuk de boete. Een paard. Die doet al een paard hier. Heb je een eigen paardje? Hè? Oh, dat lukt ook Wauw, niet. de peer. Dat steeds al 4 af. Shetlandpollen, Oh. 4 ponies en 1 paard. Ja, Oké. Die net een paard is. Ja. Dat is maar wel zo'n ding, hè. Hey, en heeft ze nog één broer? Ja. Tijn, hè? Ja. En wie ouders die? Wat ze dat? Ja, 10. 10. Oké. En dit is nu bij een vriendje? Ja. Oké. En heb je wel eens ruzie? Dat kan ik wel eens vertellen, jong. Ja, Dat duurt er weer, hè. 2 jongens. Ja, dat weet ik nog van vroeger. Ja, dat, af en toe dan vond ik dat wel eens. Maar ja, goed. Jongens onder Rien is wel anders als vrouwlie. Ik vind zo. Maar jij hebt een vaste oppasdag, Ja, Ja. dinsdag. alleen de dinsdag. Oké. Of dan moeten ze een keer gaan veranderen, dat soort dingen. Maar meestal dan alleen dinsdag. Dus je helpt nog wel een beetje tijd over voor zichzelf. Jawel. En wat doet je dan? De fiets op? Als Als het goed weer weer, dan dat is weer niet op zo. de fiets, ja. Dan zul je Zo, niet zien we nog hoor weer de fiets op. Zo zien we nog weer de fiets. Maar niet gewoon de fiets. Niks te lekker, hè. Oh, Ja, nog niet gewoon de fiets. alsjeblieft. Dat is goed voor de been. Je zegt dat heel stellig. Ja, iedereen met Ollie, verdienst. Vindt gewoon op. Vindt gewoon op. En dan zijn mensen van, die kijken daar zo van, nou ja, en hij is 80 geworden, dus oké. Oh, Geen goed, hè. en dat ging allemaal goed? Nog wel, ja. Gewoon niet klagen. En ook de fiets was nog met het bier over. Oh, ja, die staat nog steeds over de stank. Dat gaat nog goed. Netjes. Netjes. Hè? Ik zoek dat er ook bedrijvigheid wordt bij de meulen, zien ze door. Ja, die doen dat is nog een meul neer, dat doet altijd nog malen. Ik weet niet voor bakkers geloof ik. Ja, daar zien we Draait je met nou niet? onderweg ook wel eens Draait geweest. je niet? Normaal draait je altijd op dinsdag. Dan vaak. En zo door de week ook nog dikker. Wel, die worden nog veel gebroed. Oké. Hey, en wie is het op school? Goed. Goed. Oké. Is het ook leuk? Ja. Ja? Vooral omdat ik in de raad van Elf ben gekomen. Oh ja. Van school, van groep 4. Oh, kijk die uikjes, ze slanzen. Ja, dan vindt ze dat wel leuk? Ja. Ja? Zou ze later ooit nog eens een keer prins willen weren dan? Ja. Ik denk wel. Dus dat, die best wel van de carnaval? Ja. Ja? Ja, dat zou wel leuk zijn, hè? Als, ziet geen carnavalsvierders geweest? Geweest, ja, maar nu de eerste jaren niet meer. Hier altijd een box met gedaan met de optocht. Maar dat is nu niet meer. Kijk, Het hè. is ooit dan juist, dan is er ook nog. Tenminste, ik niet meer. Nee, ja, tegenwoordig kunnen ze elkaar nog amper verstaan, hè? Als in zo'n zaalstier is. Dus, Oh, ja, dat is- Ja, we zijn pas geleden nog naar een feestje geweest, hè. In Leveren. oh ja, Van mij. een kleindochter van ons. Ze is zo prinses geworden. Ja. Liv, hè. dus dat is een nichtje van dich. Ja. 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 Liv. Liv. En wat heeft ze toen netjes gefeliciteerd? Ja. Ja? Heeft ze ook een cadeautje gegeven of zo? Nee, dat was alleen uitroepen nog maar. Receptie was- kun je nog. Receptie komt nog, hè? Ja.
Had ik gisteren dan ook naartoe. Ja. Naar de receptie. Kent ze misschien alvast kijken wie dat dan giet, zo'n receptie? Want stel dat ze misschien ooit ook nog eens jeugdprins wordt of de schoolprins of zo. Hè? Hebben ze ook een schoolprins? Ja, Oké. van groep 8. Van groep 8, ja. Oh, dat duurt dan nog even, want ik zit in groep. Welke groep zit ze? 4. Oké. Dat zal wat ze later wil zweren. Nou, Wat denken opa en oma? Wat zal dat later Zullen weer? we niet te zeer de politiek in deed? Heeft er zijn opa nog?